Hoi, ik ben Ali, ik ben 21 jaar en ik ben acteur bij Theater Babel. En dit is mijn verhaal. Mijn verhaal is braille en de voordelen van slechtziend zijn. Dit is een brailleboek, zeg maar. Dit is een boek voor, ja, de braille voor mensen die slechtziend, super. Super, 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 super slechtziend zijn of blind. En zeg maar, het zijn dan zes puntjes. En daarmee kan je het hele, nou ja, alfabet en alle punt, komma's, eigenlijk alles mee doen eigenlijk. Wat je ook gewoon in zwart schrift doet, zeg maar, kan je schrijven. Het is zeg maar uitgevonden door Louis Braille. En het komt uit Frankrijk. Het is een, zeg maar, Frans schrift wat nu iedereen kan lezen. En dit is een boek, ja, wat ik zelf geschreven heb. Dit heet Rachel Superavontuur deel 2. En het is een boek wat ik jaren en jaren geleden op school heb geschreven. En ja, daar ga ik nu even een klein stukje uit voorlezen. De hele tijd bij Rachel en is Rachel zo ongelukkig. Wat zegt Freddy? Ben je van plan om Rachel te beroven? Bassie en Ash beginnen te lachen. Oké, zegt meester Wouter. Ik ga even kijken of Rachel is opgevrolijkt. Nou, ik ben niet altijd slechtziend geweest. Ik was eigenlijk tot aan mijn vijfde was ik eigenlijk gewoon goedziend. En ja, toen op mijn vijfde heb ik een operatie gehad. En toen ben ik slechtziend. Nou, niet dat ik mezelf heb laten opereren om slechtziend te zijn. Dat is raar. Wie zou dat doen? Ja, ik, nou, eigenlijk. Maar nee, het is, zeg maar, het is een foutje eigenlijk. Want door een foutje van de dokter, tijdens die operatie, raakte ik. Eigenlijk een tijd lang blind en uiteindelijk op, ja, ik noem het altijd de een of andere magische wijze, maar je kan het gewoon doen, zeg maar hoe je zelf vindt, of je Allah of God of wie dan ook. Eigenlijk ben ik eigenlijk slechtziend geworden en ja, dat ben ik nu eigenlijk al heel mijn leven al. Ja, sinds, even kijken, bijna nu al 17 jaar of zo, ja, bijna 17 jaar. Ben ik al eigenlijk al blind slash slechtziend. En is dat een probleem voor mij? Nee, helemaal niet. Want ik zie hè. Nee, ik zie nooit nadelen, ik zie alleen maar voordelen. Bijvoorbeeld, ik kan iemand gewoon. Als ik iemand niet mag en ik zit naast hem in tijdens de les of training, kan ik diegene gewoon een dreun geven met mijn vuist. En dan zeggen: Oh, sorry, kan je niet zien. Of dat als ik dan naar een pretpark ga, dan neem ik gewoon altijd de invalide ingang. En dan zou je zo in de zon zo als een hond zit te hijgen, zo van. Dan zit ik gewoon lekker al in de attractie en dan zeg ik: Laterstappels! En wat ik ook laatst heb ontdekt, ik kan gewoon als slechtziende kan je gewoon lezen in het donker. Ja, je ziet toch niks, je hebt geen lampen voor nodig. En ik kan er ook misbruik van maken. Ja, dat kan ook. Niet alles wat zien is geliefd. Bijvoorbeeld, ik kan gewoon naar een meisje toe gaan.
En dan vragen, hey, ik ben mijn stok vergeten, mag ik met jou lopen? En als ze dan ja zegt, kan je dan gewoon van haar hand pakken. Of beter, heup. En ik had ook heel lang met staren naar een meisje die ik leuk vind. Voornamelijk als het zomer is. En op het strand. En als ze dan staan op een bikini draagt. En ja, dat zijn eigenlijk een beetje een paar voordelen wat ik vind aan gezien zijn. En nou, ik hoop dat jullie deze video leuk vinden. En mocht je na deze video ook slechtziend willen zijn, wil ik je met alle liefde helpen.